Ik heet u allen van harte welkom vanmorgen bij deze presentatie en mogelijk heel goede discussieochtend. It is not often that we get to speak to a select audience of women, and more so, it is rare that we have the opportunity to address women in Parliament and to focus primarily on the issues that confront women. Ik ben blij dat ik u hier allemaal mag verwelkomen. En we weten dat hier vandaag vooral vrouwen zitten die al in de politiek zitten. The women who are here are already in politics. Alleen, de meeste van u heb ik nog niet op een lijst gezien van uw politieke partij. De meeste. Een paar wel. En het is in feite deze issue waar de Nationale Assemblée in deze zittingsperiode kamerbreed een besluit over heeft genomen dat we als parlement, als Nationale Assemblée, een rol te vervullen hebben erin om te zorgen dat vrouwen hun recht op participatie in besluitvorming ook werkelijk invulling kunnen geven. Ik zit in een politieke partij en om aan de macht te komen in een land om je beleid te kunnen gaan uitvoeren, is er maar één ding wat je nodig hebt in die verkiezing. Los, geen gezegd. Stemmen. En daarom zit u hier. Omdat we nog zo leuk kunnen vinden, ik ook, ja, dat een politieke partij vrouwen op de lijst zet. We kunnen 1 zetten, of 2 als we denken dat we 6 of 8 zetels gaan halen. Maar wanneer de politieke partij denkt dat deze vrouw geen eigen stemmen gaat binnenbrengen, dan wordt het een stuk moeilijker om die vrouw te kandideren. Men zoekt steeds naar mensen die stemmen kunnen binnenhalen. Aan u de opdracht nu om uw politieke partij ervan te overtuigen dat mensen u kennen en op u zullen willen stemmen. You are seeing increasingly, however, that temporary special measures, what you probably call quotas here, are increasingly moving towards a 50-50 split. If Parliament is meant to be representative of the population, then why would only 30% of that Parliament represent 51% of the population? For democratic accountability, which is what Parliament and politics are about, for it to work for women, they must be the drivers of the accountability process. And the process itself must aim to achieve greater gender equality. Denk ik de beste bijdrage die we kunnen leveren vanuit onze positie is helpen zorgen dat er op korte termijn inderdaad 30-40% vrouwen komen in de besluitvorming. Dan kunnen de vrouwen als groep in evenwicht met de mannelijke collega's inderdaad beter werken aan verandering van policies en het binnenbrengen, confident binnenbrengen van hun vrouw zijn. Want dat is in feite iets wat gewaardeerd wordt aan de ene kant, zelfs binnen het parlement. Men geeft gewoon aan dat men houdt van bepaalde systemen die de vrouwen hebben, de manier van werken. Tegelijkertijd ben je zo in de minderheid en kan je dus niet een force zijn voor change, behalve gebaseerd op je eigen persoonlijke doorzettingsvermogen of je credit die je hebt bij je collega's. Waar ik echter enige reserves over heb, is de stelling dat je bij het brengen van meer vrouwen op die politieke lijsten, dat je eigenlijk toch wel, als we ons politiek systeem evalueren, dat je toch wel kan hebben dat vrouwen buiten de boot vallen. Ja, het is belangrijk om dan toch een systeem voor 2015 te ontwikkelen dat dus ook met een stukje bewustwording naar de gemeenschap toe en met het oog dat er heel veel vrouwelijke kiezers zijn, dus iets meer dan de mannen op dit moment, dus dat daar gewerkt aan zou kunnen worden. You can have all the legislation and efforts like this Madam Speaker just mentioned. I definitely agree to go with that. But you can have all of that and not have the women to actually say, yes, I go for it. Ik denk dat we
ook hierover moeten discussiëren, communiceren, zodat wij zelf als vrouw onszelf op zekere hoogte brengen. Dus go for it. In hoeverre hebben wij gebruik gemaakt van die opportunity om onderwijs te gebruiken als een middel om vrouwen bewust te maken van hun bijdrage aan het politiek gebeuren in hun land? Stel dat je de gelegenheid krijgt om iets te doen, wat wil je doen? Wat ga je doen zodat mensen voor jou kiest? Waarvoor ga je je inzetten? En ik denk dat dit een gelegenheid voor ons is om het te doen. De aanpak en de aanwezigheid van vrouwen in beleidsposities. Met dit project wordt sowieso reeds het bewijs geleverd, want de voorzitter van onze DNA, mevrouw Simons, zit hier. Was zij er niet geweest, dan was dit project er waarschijnlijk ook niet geweest. Hoe kunnen we dat dan voorkomen dat na de verkiezing, ondanks we gekozen zijn soms, stilletjes ergens weet je, van ik ben al voorgedragen voor die functie of ik kom in aanmerking voor zo'n functie, maar dat je toch weggewerkt wordt door je eigen politieke mensen in je eigen partij. Hoe komt het dan als vrouw dat je op een gegeven moment niet meer de plaats mag bemachtigen? Wat zijn de oorzaken eigenlijk geweest? Dat we nu minder vrouwen hebben in het parlement. Terwijl de vrouwen zo hard werken. En zeker voor de verkiezingen mag u zien, dat zijn de vrouwen die harder schreeuwen. De vrouwen die het veld ingaan, huis aan huis. Daarvoor zijn ze er. Some people feel that more women in politics is a result of more socially inclusive policies. Others' experience has been more women in politics results in socially inclusive policies. The successes of temporary special measures quotas have been focusing not only on the quota, but on all other aspects that can prohibit women's participation, and that includes political party education and voter education too. Het politiek systeem dat zich heeft ontwikkeld in de afgelopen eeuwen, en waar we nu in leven en wat we ook als normaal opvatten, heeft een aantal hele specifieke kenmerken. Die hebben wij niet gemaakt in Suriname, het is het algemeen systeem. En het systeem is natuurlijk ontwikkeld ergens op de wereld en gebracht naar landen als Suriname en over de hele wereld verspreid. Maar we weten, en u bent allen hoogopgeleide mensen, dat wanneer een systeem, een sociaal systeem, een politiek systeem wordt ontwikkeld, het is niet neutraal. Het heeft een bepaald doel en het wordt ontwikkeld door bepaalde mensen en met bepaalde concepten, bewust en onbewust. Clearly, there is no aspect of life where you can ignore 50% of the population. I worked in the youth sector for many years before joining UNDP, and one of my arguments to governments was always that you ignore young people to your own peril. In many of our countries, over 50% of our population is young, and yet we tend to ignore them. And the same happens in the arena of the different sexes. So it really is an issue, certainly for the UN system, UN Women, UNDP, UNFPA, and all the other UN agencies involved in development in the countries, to continue to advocate for equality. It is really important. Voorzitter, vandaag heeft DNA het project Vrouwen in de Politiek gelaunched. Wat is het doel van het project? DNA heeft in haar project Institutionele Versterking ook gender equality opgenomen. Met name dat er veel meer gelijkheid moet zijn in de volksvertegenwoordigende organen, de besluitvormende organen, zodat er meer vrouwen komen en er meer gelijkheid is tussen mannen en vrouwen in die organen. We hebben daarbij verschillende activiteiten ontplooid om daar ondersteuning aan te geven. En we hebben voor 2014 naar 2015 een belangrijk programma gestart. Waarom? Meer vrouwen in de politiek is gewoon nodig omdat vrouwen burgers zijn. Er is geen enkele andere reden. Vrouwen zijn burgers en hebben daarom recht om te participeren in besluitvorming.
Het gaat over hun eigen leven en dat van hun kinderen, dus ze hebben er recht op. We zien dat in de politieke partijen veel vrouwen actief zijn, op alle niveaus. En waar we dus voor gekozen hebben in de Nationale Assemblée, is om de politieke partijen nu te ondersteunen. Om de vrouwen die al in de politiek zijn, naar voren te halen, zodat ze op de lijsten kunnen komen. En kort gezegd, politieke partijen willen stemmen hebben. Als u onbekend bent, als niemand u kent, dan zien we dat de politieke partijen niet altijd geneigd zal zijn zo'n vrouw op de lijst te zetten, omdat ze denken dat het geen meerwaarde heeft voor hun. En vandaar dat de Nationale Assemblée heeft besloten om de politieke vrouwen, de vrouwen in de politieke partijen, een jaar lang, bijna een jaar lang, in een programma te zetten waarbij wij met hun samenwerken aan verschillende vormende activiteiten, maar vooral aan het geven van media exposure. De mensen te brengen op de televisie, op de radio, in de kranten, zodat het volk ze kent en tegen 2015 hun politieke partij het idee heeft dat deze vrouw hun wat stemmen kan opleveren. Naast de kwaliteiten die vrouwen al hebben, want die vrouwen hebben allemaal kwaliteiten. En dat is het doel van het programma, om in 2015 wat meer vrouwen te krijgen op de lijst en in het parlement en in de andere volksvertegenwoordigende organen. Nou, dit programma van dit jaar zal dus bestaan uit een aantal onderdelen, waarbij er activiteiten zullen zijn, zowel trainingsactiviteiten, informatieve sessies voor meer dan alleen de politieke vrouwen. Ook zal er bij elke hoogtijdag, de nationale feestdagen, bijzonderheden, zullen we dan de vrouwen brengen voor het voetlicht. En dat is voor dit jaar het besluit dat het parlement heeft om dit programma zo uit te voeren. En het zijn vooral de politieke partijen die in het parlement vertegenwoordigd zijn, die dus voor dit programma zijn uitgenodigd.